heet jullie van harte welkom en dank jullie wel voor het applaus daarnet. Het gaat over de lezing Welvaart en Welzijn met de URA. De opbrengst van deze lezing die gaat naar goede doelen. Onder andere naar Desire and Give. En Desire and Give houdt zich bezig met onder andere de allerarmsten in de samenleving te ondersteunen middels een voedselbank en een kledingbank. Maar ze doen ook aan traumaverwerking van kinderen. En dat gaat via een speciaal paardenprogramma. Als je er meer over wil weten, ik zou zeggen, kijk eens verder bij Desire and Give. Maar dan weet je in ieder geval waar het entreegeld minus de kosten voor een groot deel naartoe gaat. Want wij als vrijwilligers, en er zijn er hier aardig wat aanwezig, want het stond hier niet zomaar, we hebben de hele middag lopen bouwen. Die werken allemaal gratis, vanuit het hart, al vele jaren aan deze manifestatie. Ook ikzelf, want er zijn gifslangen die beweren dat ik mijn zak aan het vullen ben. Dat is niet zo, ik ben alleen maar aan het geven. Er moeten namelijk wat idioten zijn die dat doen. Anders komt het er nooit. Dus we zijn geen zakkenvullers. Nou, mijn naam is al gegeven, mijn naam is Ronald Benaar. En mijn leven is vrij markant, want het splitst zich op in 2 delen. En in mijn eerste leven eindigde ik als een bankster. Een bankster is niets anders dan een topcrimineel binnen de financiële wereld. Wij knapten binnen een team alle vuile klusjes op. Voor de heren die hun handjes schoon wilden houden. Maar officieel had ik keurige titels als gokkerel, wat doe je? Valutahandelaar, depositohandelaar en vermogensbeheer. En dat ging heel vaak over belastingverminderingen, dus belastingontwijking heet dat dan, heel netjes. Dat mag ook, dat is legitiem, iedereen mag dat. Maar het zit heel dichtbij belastingontduiking natuurlijk. Nou, dat was wat ik officieel deed. Uiteindelijk had ik een hartfalen, ben ik uit mijn lichaam geweest en ik ben teruggekomen. En toen is voor mij een nieuw leven begonnen. Ik kreeg die kans, maar wel als spijt op tand. Ik had mezelf ook doodverklaard. En door mijn doodverklaring kreeg ik uiteindelijk het leven. Een tweede kans. En toen werd ik sociaal-maatschappelijk ondernemer. En om een beetje over mijn achtergrond te vertellen, want heel veel is ook tijdens mijn werkzame leven gewoon ontstaan door zelfstudie. Naast wat opleidingen bij gerenommeerde scholen. Maar uiteindelijk zit theologie, economie, psychologie en bouwkunde in mijn achtergrond. En op scholen voelde ik me altijd beperkt. Ik had een bepaalde leer, een bepaalde richting en er bleek veel meer te zijn. Maar goed, het geeft iets over mijn ontwikkeling. In mijn eerste leven, dat is toch wel belangrijk, zat geen enkele ethiek en moraal. Alles kon, alles mocht. We hadden de vrijbrief. En we gaven niks zo ergens om. En vanuit alles wat ik in mijn jeugd had meegemaakt, dat zou eigenlijk geen excuus moeten zijn, was ik zo gevormd dat ik alles en iedereen haatte. Ik haatte het leven. Nou, dat zorgde ervoor dat ik eigenlijk een hele mooie carrière kon krijgen binnen de financiële wereld. Ik vond mijn eigen bazen maar watjes, want die wilden nog mensen laten leven terwijl ik een totale destructie voor ogen had. Kan je nagaan. Sinds 2018, eind 2018, heb ik op verzoek van mensen, veel mensen, op mijn eigen naam, dat was ook voor het eerst, een social media kanaal geopend waarop interviews die gegeven zijn met mij zijn geüpload om te kijken. Dus mocht je meer over mijn verhaal willen weten, dan verwijs ik naar Ronald Benaar op YouTube, zolang het er nog staat. Maar goed, dan hoeven we het verder daar niet meer over te hebben. Maar de wereld waar ik in mocht spelen, de wereld van de banksters, de wereld was één groot speelveld. En het enige wat wij moesten doen was ellende creëren, destructie en heel veel geld genereren. Het was eigenlijk een soort van global casino. Maar omdat alles mocht, kleefde er heel veel bloed aan. En denk maar niet dat ze ons iets konden maken.
Dus zoals gezegd, bijna alle gecreëerde ellende op aarde is een verdienmodel. En nog vrij recent, want ik verlaat me alleen maar in deze lezing op gerenommeerde bronnen die de massa allemaal accepteert als de waarheid, stond in de krant over 2022 dat de medicijnenfabrikant Pfizer dit jaar, 2022, verwacht dat ze 54 miljard aan verkopen hebben op het coronavaccin. En vorig jaar was dat 36,8. En er is maar één multinational van die vele die hiermee bezig zijn. Het verkopen van vaccins, van injecties. De multinationals verdienen goud geld in deze tijden. Het is nog nooit zo goed met ze gegaan. Dus vandaar dat ik zeg, alles is een verdienmodel. En dingen die wij vroeger nog moesten verstoppen, waar niemand van mocht weten, bijvoorbeeld tijdens de Eerste Golfoorlog in de jaren 90. Dan moesten wij op basis van Irak, die had een embargo, werd olie illegaal verkocht aan dezelfde mensen als die het embargo hadden opgelegd, dus de geallieerden. Maar wij moesten al die, wat ze dan noemden, de Iraki-dollars, wegpoetsen. Onzichtbaar terug naar Irak voor de humanitaire hulp. En nu zoveel jaar later staat gewoon bij de NOS, in de staatstelevisie en de staatskrant, staat gewoon open en bloot, Shell koopt tegen spotprijzen Russische olie. Ja, op termijn willen we er wel mee stoppen hoor, maar ze doen het wel. Vroeger moesten wij dit allemaal wegpoetsen. Dat waren onze klussen. Maar nu staat het gewoon in de krant. Er staat ook in maart, 4 maart dit jaar, EU, de Europese Unie, koopt een recordbedrag aan Russisch gas. Ondanks de sancties, want die zijn voor ons. Toch? Dus achter de schermen werd vroeger in het verborgen heel veel gedaan, maar ze zijn tegenwoordig zo arrogant dat ze het gewoon zo in de krant zetten. Tijden zijn veranderd. En dan krijg je dit. Want de vraag is, werken nu al die economische sancties tegen Rusland? Hè? Die gemene Russen, die vreselijke Russen. Nou, nee, het werkt helemaal niet. Het is nog nooit zo goed gegaan met Rusland. Waar het niet goed gaat is in de EU, in Europa. Wij gaan eraan onderdoor als dit zo verder gaat. Maar Rusland heeft gewoon een recordhoogte in het handelsoverschot al bereikt. En we zitten nog niet eens aan het eind van het jaar. De Russische grondstoffen, die halen onverwacht hoge winsten. De roebel steeg naar het hoogste punt in 5 jaar. En de Russische verkoop van olie en gas is explosief gestegen met enorme winsten. En want wij kopen ook gewoon nog steeds Russische olie, dat heb ik net al laten zien in de krant. Maar ze hebben ook een hub gevonden via India. Hè? India koopt gewoon bij Rusland. Ze doen het raffineren en dan gaat het weer naar ons. Dus waar gaat dit allemaal om? Het gaat om ons, de burgers, die ze uitknijpen. En de multinationals zijn hun zakken alleen maar aan het vullen. Dat is wat ik bedoel met alle ellende op aarde is een verdienmodel. En dan is het goed om toch even terug te gaan stilstaan bij wat er nu werkelijk achter al deze façades zit. En dan kom je bij het financieel systeem, waar ik zo actief in was. En het financieel systeem, dat bestaat al sinds 1694 in de vorm zoals we het kennen, met de oprichting van de Bank van Engeland. Dat was Willem III van Oranje. Ja, echt een Nederlander. En die was koning. Die had Maria II van Engeland als partner. Wij Nederland, hoe klein we ook zijn erg innovatief, vindingrijk en heel invloedrijk wereldwijd. Heel veel dingen zijn allemaal uit Nederland geïnitieerd. Het gebeurt nu weer. Kijk naar de Wereld Economisch Forum. En wat komt er in Nederland allemaal te staan? Aan hoofdkantoren om alles te initiëren. Voedselproductie. Wie gaat dat nog straks doen? Multinationals. Boeren weg. Wageningen wordt hoofdkantoor om dit te gaan regelen. Dus wij Nederlanders zijn bijna almachtig in de wereld qua invloed.
Dus het is goed om even te kijken, als wij dit dan als Nederlanders allemaal voor elkaar krijgen, wat dat dan allemaal inhoudt. En we gaan niet heel veel doen, maar wel een paar essenties. En het begint met 100 jaar geleden met Henry Ford in 1922. En die zei, want het gaat om bewustwording, altijd, daar begint alles mee. Het is maar goed dat de mensen in het land ons bank- en geldsysteem niet begrijpen. Op school ga je het niet leren, ook niet in economie. Zelfs de bankiers, die hun handen in onschuld kunnen wassen, dat zijn de meesten, hebben geen flauw idee waar ze in werken. Als ze dat wel zouden doen, dan geloof ik dat er voor morgenochtend een revolutie zou uitbreken. En let op, hij zei ons bank- en geldsysteem. Met andere woorden, ook Henry hoorde bij de club. Maar dit is het. Als je door gaat krijgen wat er aan de hand is, je bewustwording groeit, kan je ook anders gaan kiezen. Welnu, die revolutie is ook inmiddels begonnen, wereldwijd. Maar op een vreedzame manier. Oneerbiedig gezegd, maar het was wel zo, eindigde ik mijn carrière als loopjongen van het grote geld. En in dit plaatje zie je in één klap hoe de hele machtsstructuur van de financiële wereld in elkaar zit. En de 8.500 mensen, de 8.500 mensen waar ik uiteindelijk voor werkte, die onzichtbaar zijn, dat is de gouden driehoek. Van daaruit wordt de hele wereld bestuurd. En je vindt ze echt niet op internet hoor. Je komt niet zoveel verder als dat je denkt. Want ik hoor het wel over BlackRock en Vanguard en al die families. Maar dat zijn ze niet. Dat zijn de puppets, de master puppets. Je gaat ze niet vinden. Het kan een iemand zijn die op de straat staat met een gitaartje, met zijn petje. En jij denkt, ach, en die heeft de echte macht. Maar is het belangrijk? Dat zal je zo meteen gaan ontdekken. Is het belangrijk? Die 8.500 mensen, zijn ze belangrijk? Ze bedienen zich van deze piramidale structuur. En bovenin zit de BIS, de Bank of International Settlements. Daar gaan we het straks over hebben. Daaronder zitten bekende namen zoals het IMF en de Wereldbank. Daaronder de centrale banken, de Bank van Europa, dat is de nieuwkomer geweest, maar ook de Bank of Australia, de Bank of England, waar het mee begon. En in de gele balk, daar zitten de normale banken, die we ook allemaal kennen en waar we dagelijks mee te maken hebben. Daaronder in de machtsstructuur zitten de multinationals, Pfizer staat er toevallig ook tussen. En daaronder zit de allerbelangrijkste schakel om deze piramidale systemen in stand te houden. En dat zijn de regeringen. En de regeringen zijn de verbinding tussen de burger, zeg maar het echte leven, de aarde, de waarde. Het echte waarde zit in de aarde en in ons mensen. En in het dierenrijk en het plantenrijk. En hun moeten ervoor zorgen dat wij daar allemaal onderin blijven geloven in dat sprookje. Dat we in een democratie leven en dat onze leiders het beste voor ons voor hebben, enzovoorts, enzovoorts. En niets van de politieke partijen. Hè? Ik denk dat de mensen vanuit de burgerij in de politiek heel lang het beste met ons voor hebben. Maar eenmaal verkozen door ons, en dat ze dus intern gaan kiezen wie wordt minister, wat trouwens dienaar betekent, minister betekent dienaar, dan gaat het om. Want dan worden ze ingezworen op de hogere macht. En in dit geval, in Nederland, is dat bijvoorbeeld op de koning. Daar gaat hij om. Dan is dat dienaarschap gewijzigd, maar niet meer naar het volk. En hoe weet ik dat? Dat weten jullie ook. Kijk de laatste 50 jaar naar hoe alles gaat. Is er zoveel van onze belangen uiteindelijk iets van terechtgekomen, van al die verkiezingscampagnes? Ik hoorde nog iemand zeggen, zelfs op de posters, iedere Nederlander €1000 terug. Joh, er zijn zoveel, het kwartje is maar tijdelijk, van alles. Nee, hun zijn de belangrijkste schakel om ons constant in de maling te nemen. Ze moeten niet, ze kunnen niet anders. En doordat ze dat doen, inclusief alles wat boven hun zit, gaat aan de rechterkant een constante geldstroom naar boven. Dus rijk wordt alleen maar rijker en rijker. Oxfam Novib heeft al uitgerekend dat inmiddels 99% zeker al in bezit is van een hele kleine club.
En aan de andere kant, aan de linkerkant, hebben ze de wetten, de regels, de politie, de legers, inmiddels in Nederland de BOA's en ME die gewoon erop losschiet. We zijn bijna bij de bruine hemden weer. Maar nee, we leven in een democratie. Nou oké, prima als je dat zo vindt. Ik respecteer het. Maar ik wil je even een andere kant laten zien die de meeste mensen niet hebben gezien. Ja, en hier hebben we hem. De toren van Basel in Zwitserland. De Bank of International Settlements. Dat is het eerste machtmechanisme wat erg belangrijk is om te zien. Want de BIS is geformaliseerd in Den Haag in 1930. Holland. Daar mag er trots op zijn, want op zich was er niks mis. Het zijn de poppetjes in een systeem die het mismaken. Sinds 1931 is het gerespecteerd door vele landen. En in het Headquarters Agreement, daar staat dat ze in alles onschendbaar zijn. Dat is artikel 2. Ze genieten volledige immuniteit. Dat is artikel 4. Ze hebben absolute monetaire macht. Dus ze hebben macht over alle financiële stromen in deze wereld. Ze staan boven iedere wet gesteld. Dus als je gaat hemelen, je verlaat de aarde, je gaat hemelen. Net voor de hemelpoort zie je daar nog de BIS. Ze staan namelijk boven iedere wet. Ze worden dus op aarde door niemand gecontroleerd. En ze hebben een eigen politiedienst, dus kan gewoon. En dit is dus het doorgeefluik van de gouden driehoek. En het is gevrijwaard in alles. Net als de farmaceuten. Kunnen gewoon experimenteren met de mens. Vrijgesteld. Geen gevolgen. Doe maar. Bij de BIS is het dus ook zo. Dat is toch extreem? Dit is het gebied waar voor de oorlog en tijdens de Tweede Wereldoorlog de Duitsers, de nazi's, de Amerikanen, de Engelsen, zeg maar de geallieerden, elkaar allemaal ontmoeten. Het geroofde goud van de Joden en van anderen werd daar verhandeld. Daar kon alles. Terwijl op de slachtvelden jonge mannen aan beide kanten sneuvelden. En daar zaten ze gewoon met elkaar als vriendjes. Want dat is wel zo. Machtsmechanisme 2. Geldcreatie. Ook zo één. Geld creëert men uit het niets op basis van schuld. Als er geen schulden zijn, is er geen geld in omloop. We leven in een schuldeneconomie. En hoe gaat dat? Het gaat op basis van ons. Wij zijn namelijk de waarde, de echte waarde. Je komt dus bij een bank voor een hypotheek, een doorlopend krediet, persoonlijke lening, het maakt niet uit. Ze hebben je van binnen en buiten helemaal binnenste buiten gekeerd. En als jij kan bewijzen dat water kan branden, accepteren ze je en geven ze je die lening. Op het moment dat jij tekent, dan creëren hun dus geld uit het niets. In de computer. Het bestond nog niet. Maar omdat jij die garantie geeft via dit document, dat je in 30 jaar of in 10 jaar of wat voor termijn dan ook, al dat geld terugbetaalt, komt er dus een echte waarde terug. Terwijl hun niks hebben. Dit is hoe geld wordt gecreëerd. En inmiddels is 97% van al het geld digitaal en nog maar 3% contant. Dus nogmaals, er wordt een schuld gecreëerd aan de ene kant in de balans en een tegoed aan de andere kant. Jij krijgt het tegoed mee om dat huis te kopen of die auto of wat dan ook en de schuld blijft keurig staan en jij gaat hem je hele leven verder aflossen. En op deze manier worden er schuld op schuld gecreëerd met allemaal papiertjes. Want overheden kunnen dit ook, hè? Onder elkaar, banken kunnen dat onder elkaar. Het gaat allemaal over die schuldpapiertjes. En dit is gedateerd, maar nog steeds wel indrukwekkend. Want dit komt uit de Consumentengids van 2014, pagina 39. De hoeveelheid geld die toen al was gecreëerd was 77 miljard. Dat is met 15 nullen. En als je daar tegenover zet 7,2 miljoen mensen of miljard mensen,
Dan komt het erop neer, als je dat zou delen met elkaar, dat iedere burger op aarde op zijn bankrekening 10 miljoen kan hebben. Zoveel geld is er. Dus iedere wereldburger, 7,2 miljard mensen, kunnen allemaal 10 miljoen op de bank hebben. Om je voor te stellen hoeveel geld dat er is gecreëerd. Binnen de reële economie heb je ook geld nodig om te wisselen met elkaar, energie uit te wisselen. Maar de hoeveelheid die je maar nodig hebt, toen de tijd was 75 biljoen. Dus ze hadden 974 keer meer geld gecreëerd als dat er nodig was. Toen al. En dat zorgt ervoor dat er inflatie ontstaat. En dat is geldontwaarding. En daarvoor hebben ze dus elke keer economische groei nodig. Ja, dit jaar gaan we 2%, China 4%, 7%, economische groei. En aan de andere kant zie je hem ontwaarden. We zitten nu al, misschien niet officieel, maar rond de 10% inflatie in Nederland. Hè? In Turkije is het al 80%. We lopen aan het eind van een systeem. Dus nu beginnen al die dingen te komen. Op basis van hun gedrag. Geld creëren uit niets. Geen onderliggende waarde. Ja, wij, maar niet in verhouding tot elkaar. En dan krijg je dit. En de regeringen, die slapen. De burger werkt zich eigen helemaal de pokken. Zelfs 2 verdieners redden het soms niet eens meer. En de banken, die trekken al dat geld weg. Dat is naar boven toe. En als je dan kijkt dat er in Nederland inmiddels 420 miljard aan spaargeld ligt weg te rotten, want we doen er niks mee. En dat daar nu 10% ontwaarding op zit, dan laten wij met z'n allen inmiddels 42 miljard aan koopkrachtverlies verdampen. Dat gaat dus allemaal naar boven. Je ziet ze met de kruiwagens. Het is lachen, gieren, brullen en wij hebben geen flauw idee wat er aan de hand is. Ja, inflatie komt door de Oekraïne en Rusland en ze hebben overal verhaaltjes over. Maar waar het echt om gaat, dat vertellen ze niet. Want ze creëren al uit het niets mega veel geld, zoveel jaren. Machtsmechanisme 3. Dat is nog een truc. Renteheffingen. En daar hoort Pac-Man bij. Wat hebben die nou met elkaar te maken? Dat schuldcontract is getekend, laten we zeggen voor €100.000. De rente die je daarover moet betalen, want je hebt een schuld staan. En laten we die nu eens zeggen gemiddeld 5%, want je hebt er nu voor zeg maar nog geen 2%, maar je hebt er ook voor 8%, gemiddeld 5%. Die rente is niet meegecreëerd binnen dat mechanisme. Dus ieder jaar wordt uit die pool van €100.000 wordt 5% weggehaald. En dat is dat happertje, dat is die Pac-Man. Weer een mechanisme om constant dat geld naar boven te zuigen. En hier zie je hem. En in het echt is die nog veel erger, maar ik heb hem simplistisch uitgedrukt en niet achter de komma. Dus je ziet hier al €100.000. Na 10 jaar heb je daar al €50.000 op betaald aan rente. En als jij maar een pot hebt van 100.000, dat is binnen de economie nu even simplistisch gesteld, krijg je tekorten, geldtekort. En daarom worden er elke keer weer schuld op schuld op schuld op schuld opnieuw ingebracht in die markt. Oneindig dat geld. Want na 20 jaar heb je al net zoveel rente betaald als dat je geleend had. Laat staan in 30 jaar. Dus dit kan helemaal niet. Het loopt altijd fout. Je krijgt gigantische tekorten. Met andere woorden, we zijn schuldslaven geworden. Er is dus een distributieprobleem. Dit heeft een bekende econoom uit Duitsland in haar boek gepubliceerd, jaren geleden al. En dan zie je dat 80% van de mensheid betaalt rente, 10% speelt kiet en 10% vangt. Hop, gaat allemaal naar boven. En je ziet het ook in die grafiek. En in de hele consumentenproductielijn, dus vanaf grondstoffen delven tot in de winkel, is alles belast met rente. Dus iedereen rekent rente per door. En uiteindelijk rekende deze mevrouw uit dat dus 45% doorberekend is aan rentekosten binnen onze productie. Nou, dat is nogal wat. Een overzicht, om het een beetje af te ronden, van de systeemkosten van het huidige systeem.
Schepping, geldschepping zonder dekking geeft geldontwaarding, inflatie, is diefstal, regelrecht. Renteheffingen geven een oneindig tekort, slavernij en mondiale ellende. Want iedereen zit in tekort, iedereen loopt te knokken voor een baan enzovoorts enzovoorts. Consumentenprijzen zit 45% aan rentekosten in verwerkt. En het Global Casino, waar ik dus zelf ook in actief was, gaat ten koste van spaargelden, belastinggelden en pensioengelden. Het gaat allemaal naar boven. Dit zijn dus... Als je meer wil weten over wat ik nu in korte vogelvlucht heb verteld, een volledige uitleg is te vinden op YouTube, op het Be of Joy kanaal. En het is een lezing van 2016. En toevallig staat daar dan ook dat plaatje op over inflatie en geldontwaarding. Maar daar wordt heel gedetailleerd in 2 uur tijd alles uitgelegd over het oude systeem. Dus daar verwijs ik naar. En het vervelende aan de situatie waar we nu in zitten, dat is dat die dus heel eindig is. En om te voorkomen dat wij burgers werkelijk onze vrijheid volledig gaan nemen, want het houdt een keer op, hè. Voor de boeren houdt het nu al op, voor de vissers ook. Maar we komen allemaal aan de beurt, hoor. Er is nu ook noodwetten uitgevaardigd om gewoon jouw bezit te confisceren om de vluchtelingen in op te vangen. Dat is nog maar een beginnetje, hoor. In de noodwetten kan alles, in Nederland. Maar dan moet je wel de boel onder controle houden, want allemaal vervelende mensen is niet fijn. Dus in die ineenstorting van die economie, die er toch aan zit te komen, en niet dit jaar, dat denken veel mensen. Nee, lees maar de papers van de Centrale Bank Nederland. Ze zijn ongeveer van plan om het Central Bank Digital Currency Systeem, de digitale wereldmunt, vanuit Nederland in Europa verder te implementeren. Het is alleen nu nog de goedkeuring van de Centrale Bank Europa en dan mag Nederland als eerste helemaal los. En in die paper staat dat ze hopen op 2024 om los te kunnen gaan. Dus dan kan je wel aanvoelen waar ongeveer de crash ook zit. Want ja, als het zo gaat zoals het nu gaat, waarom zou je dan veranderen? Als je dat wil volgen, cbdctracker.org, dan kan je de hele ontwikkeling volgen. Dan kan je zien wie heeft gezegd, nou, wij doen niet mee. Bijvoorbeeld Denemarken, Ecuador, Finland, Haiti, Tunesië. Er zijn er inmiddels meer die niet meer meedoen. Maar er zijn er ook die zijn in onderzoek. En er zijn er die zijn al in proof of concept. Die zijn al heel erg eigenlijk bezig richting een pilot. Nou, er zijn er die zijn al in een pilot. Die zijn aan het proefdraaien. En sommige buiten Europa hebben het ook gelanceerd, zoals Nigeria. Dit komt er gewoon. En dit is niet nieuw. In 2018 kon je dit ook allemaal al bekijken. Maar ja, dit is wat eraan zit te komen. Het wordt geïnitieerd door de piramidale top, de Wereldbank, de Bank of International Settlements en het IMF. Dit is wat eraan zit te komen. En dat in combinatie, dus alle munten gaan weg, we krijgen een nieuwe munt, digitaal. Dus dit, het allerbelangrijkste wat je kan hebben, cash, is zometeen weg. Daar gaat je vrijheid. Dat is het laatste wat je hebt. Nooit opgeven. En dan kom je dus in een digital identity, die ze in het najaar al op proef in de EU gaan uitrollen. Er is ook wat ophef over. Moeten we dit nou wel doen? En die geeft zometeen op basis van jouw nieuwe digitale identiteit, je nieuwe paspoort, je persoonlijk nummer, had je al, voor burgers en bedrijven nog toegang tot. Bijvoorbeeld in Nederland de ziekenzorg. Ja, hier staat gezondheidszorg, maar we hebben alleen maar ziekenzorg. Maar ook voor naar je bank te gaan, transacties. Het openen van een bankrekening. Je reizen en mobiliteit komt volledig onder controle. Want ja, die virussen. De e-handel, dus op internet handelen met je producten en diensten. Maar ook je sociale platforms zoals LinkedIn en Facebook en weet ik veel wat allemaal. Allemaal toegang via je digital identity. Maar ook bij de overheid,
voor te gaan stemmen op een politieke partij. Lekker allemaal digitaal. Dat is heel veilig. Maar ook voor je belastingaangifte of misschien een uitkering of wat dan ook. Dus het loket overheid. Ik heb die hele ontwikkeling jaren aan een stuk gezien. Ook bij de Kamer van Koophandel. Alles werd gedigitaliseerd en iedereen kon vertrekken. Hè? Maar ook in de telecommunicatie. Of het nu gaat over je smartphone of wat dan ook aan communicatie. Alles onder controle en alleen maar toegang via dat. Zeg maar de DigiD van nu wordt nu de digital identity. Maar ook je smart meters in je huis. Gewoon alles wat digitaal is, komt onder controle. Kortom, het hele leven komt onder controle. Dus als jij een keer iets afwijkends zegt, zoals bijvoorbeeld ik ook wel eens doe, wat niet in lijn is met wat de overheid ons predikt, dan zetten ze toch mijn knopje uit. Als ik mee zou doen, maar ik doe niet mee, maar als ik mee zou doen, zetten ze toch mijn knopje uit. Mag ik toch even bij het wijkbureautje komen, van hoe het met me gaat. En als het in hun beleving niet goed met me gaat, dan laten we dat knopje toch uit. Misschien moet ik misschien maar opgenomen worden. Kijken hoe het verder met me gaat. In China gebeurt dit al hoor, in Rusland ook. Er zijn meerdere landen waar dit heel normaal is. Maar wij krijgen hem ook. Wij krijgen China 4.0. Maar wat is nu de grap van al dit wat ik jullie laat zien? Wij houden het systeem in stand en niemand anders. Dus wij zijn, jij en ik, wij zijn de ware macht en liefde. Dat waren we een beetje vergeten. Maar zie hoe symbolisch dit hier is. Daar staat die schreeuwlelijk, die 8.500 met zijn rode kop. Daar staat het volk. Maar het bewustzijn groeit. En plop, het eerste schaap gaat over de dam, in het blauwe jasje. Als de rest ook volgt, dan is dat geschreeuw zo voorbij. Want die plank slaat om. Dit is hoe het zit. En eens vertelde een minister aan het volk, dat is de laatste jaren gebeurd, meerdere keren, en sommigen herkennen gelijk waar ik het over heb. Zodra de samenleving zich niet meer schikt in alle opgelegde maatregelen, dan houdt het voor ons ook op. Met andere woorden, jij en ik zijn de verandering. Wij bepalen het. De oplossing. Met een dikke streep onder indien. Dat mag ik na 10 jaar echt wel eronder zetten. Indien. Ik geef niet op hoor, maar we hebben het zo goed. Ja, dan zie je de noodzaak vaak niet van veranderingen. Maar inmiddels begint het te komen, gelukkig maar. Dus indien voldoende mensen meedoen, met een eigen financieel platform, want daar zit hij, dan bepalen jij en ik weer zelf hoe die wereld eruit gaat zien. Want je snijdt de belangrijkste schakel van deze hele machtsstructuur, snij je door. Je vervangt het bankensysteem met een eigen financieel platform waar wij de eigenaar van zijn. Dat betekent dat al ons geld, 420 miljard in Nederland, bij ons komt. Als iedereen meedoet, hebben we 420 miljard aan spaargeld. Dan kunnen we daaruit gaan investeren. Zo simpel ligt het. Dan gaan we ook collectief investeren. Maar dan wel circulair, coöperatief, in de economie, op lokaal niveau. Dus we stoppen met die multinationals die nu alles wegroven. En zorgen dat het MKB leegbloedt. De laatste 2 jaar is het vreselijk geweest, wat ze allemaal hebben gedaan met het MKB. Dus het wordt op een lokaal niveau, wereldwijd, van, voor en door de mensen. Dan gaan we echt de economie bedrijven. Want nu is 95% van alles binnen de economie verspilling. Producten worden gemaakt om kapot te gaan. Alles is erop ingericht, consumeren, consumeren, consumeren. Het kan niet op, economische groei. Ja, als je het helemaal doorkrijgt, dan... Een van onze Einstein-economen, die heeft ooit in echte economiebedrijving, dus zuiver omgaan, heel efficiënt omgaan met alles, heeft hij uitgerekend dat wij hier op aarde met 100 miljard mensen kunnen leven in welzijn en welbevinden. Niet vanuit hebzucht, maar heel rijk leven met elkaar. 100 miljard gaan we nooit halen.
Dat kan er. Maar in 2019, en helaas is het niet veel veranderd, werden we nog steeds geconfronteerd met heel veel armoede. En kinderen die nog geen eens die leeftijd van 5 jaar haalden, daarvan stierven er 15.000 per dag. Dan hebben we het nog niet eens over de volwassenen. Armoede, dat doet armoede. Nou kan ik het gelukkig verzachten, en dan valt die 15.000 erg mee, als je weet dat we toelaten dat er 117.000 kinderen per dag via abortus worden afgevloeid. Dan valt het wel mee met die 15.000, toch? Want dat accepteren we wel. Maar we zitten niet aan de knoppen. Want hou een kind maar in je arm. Dan denk je er anders over. Maar vanuit ons collectief kunnen we met 135 miljard alle armoede op aarde laten verdwijnen. Boem, weg. We hebben veel meer spaargeld nu zelfs staan. Dus zelfs Nederland zou met zijn spaargeld dit wereldwijd voor goed kunnen oplossen. Maar nee, in 2012, en zo gaat het ieder jaar, het is alleen maar meer geworden, wordt er, omdat wij dus niet aan de knoppen zitten, vanuit de macht wordt er voor 1735 miljard besteed aan oorlogsvoering. Dat is 13 keer duurder als in één klap de armoede eruit helpen. Als wij het geld hebben en wij beslissen met elkaar weer hoe de wereld eruit mag zien, dan denk ik dat hier niemand is die zegt, ja, mijn zoon is 18, die vindt het leuk soldaatje spelen, laten we een oorlog beginnen. Nee, natuurlijk niet. We zijn geen psychopaten. En het is ook veel goedkoper. Nou, daar zijn we koopman genoeg voor in Nederland om te zeggen, doe die maar. Dan gaan we niet voor het duurste. En dan heb je de armoede eruit. Ik geef hier wat voorbeelden van het collectief investeren op lokaal niveau. Zoals gezegd, die MKB is daarin heel belangrijk, omdat die 90% de economische motor is in elk werelddeel wat we kennen. En als wij dus, aan de linkerkant zie je het, een internationaal platform hebben, wat ook nationaal werkt, waar wij dus het geld bij elkaar hebben, dan kunnen we gaan investeren via onze bewegingen, coöperaties, in bijvoorbeeld preventieve gezondheidszorg. Beter voorkomen als genezen, toch? Dus laten we investeren in zuiver drinkwater en zuiver irrigatiewater, want de waterleidingmaatschappijen, elke keer weer, maken ons in de jaarverslagen ervan bewust dat minstens 40% van wat ze binnenkrijgen, of eigenlijk ze krijgen 100% binnen, maar 40% moeten ze doorlaten omdat ze het niet kunnen zuiveren. En er zitten allemaal chemicaliën in, kankerverwekkende stoffen. Dus ze hebben veel meer geld nodig om tot een hogere kwaliteit van zuiver water te komen. Dat kan. Maar biologische levensmiddelen, daar zijn we nu wel mee vertrouwd. Maar dat is allemaal een onderdeel van preventieve gezondheidszorg. Maar laten we ook alsjeblieft beginnen met betaalbare huisvesting. Ik heb erin gezeten. Komt geloof ik ergens nog voorbij. Leegstaande kantoren naar woonbestemming. Er zijn zoveel vormen van betaalbare huisvesting. Schone energie. Zelfs vrije energie. Het kan allemaal. Voldoende werkgelegenheid. En dan heb ik het weer over de Einstein-economen achter mij. Die hebben uitgerekend dat wij met z'n allen aan het werk kunnen voor 20 uur in de week maximaal. Om in welvaart en welbevinden met elkaar te leven. Moeten we wel het hele belastingstelsel omver gooien. Een paar meer dingetjes. Maar het kan allemaal. Het kan allemaal. Ik bedoel, er wordt nu zoveel geroofd. Daar gaan we mee stoppen. We laten ons niet meer leegtrekken. Menspotentiegericht onderwijs. Kinderen groeien op en er wordt gedacht van ja, welke baan heb je morgen of in je toekomst nog kans op? En daar gaan we onze opleidingen vaak op richten. Ik geloof dat 80% van de mensen niet eens blij is in het werk wat ze doen. Maar ja, je moet toch wat? Dus als we nu in potentiegericht onderwijs gaan, gaan we dus een mens vormen naar zijn blauwdruk, naar zijn unieke eigenschappen en laten hem daarin zijn ding gaan doen. En dan blijkt, als iedereen dat doet, dat we elkaar prachtig aanvullen, zoals ook een lichaam, gebouwd op celletjes, uniek, allemaal prachtig samenwerkt en het functioneert. Zo kunnen wij dat als mensheid ook één lichaam vormen.
En Nederland staat erom bekend, net als wat andere landen, dat we bulken van de innovatieve producten en diensten. Een jongen in TU Delft die kreeg het gelukkig voor elkaar om een machine te ontwikkelen om de plastic soeps in de oceanen te gaan filteren. Nou, daar werd gelukkig een keer geld voor vrijgemaakt. Maar als je alle patenten in Nederland en wereldwijd bestudeert, dan staat er zoveel technologie en zoveel, zeg maar, dienstbaar aan ons beschikbaar. Maar het wordt niet gedaan. We blijven maar in het berenvel rondlopen met hele simpele oude techniek en rotzooi, terwijl dat helemaal niet meer nodig is. Al zo lang niet meer. Maar goed, als wij het weer bepalen, kan dat. En als ik dan een inbreng zou mogen brengen in het collectief als medecorporant, zou ik willen voorstellen om hoge prioriteit te geven aan deze machines. We hebben een elektromagnetisch biochemisch lichaam. Maar er zijn regeneratiemachines die het lichaam op basis van frequentietechnologie en DNA-technologie kunnen resetten. En dan heb ik het niet over manipuleren, maar terugbrengen in de originele blauwdruk, hoe je ooit werkelijk in de bouwtekening bedoeld was. En dat je dus eigenlijk een 100% goed werkend, gezond lichaam hebt. Weet je wat er dan allemaal gaat vrijkomen? Misschien hoef ik mijn lezing dan niet eens meer zo te doen dat ik praat. Omdat we de telepathische gaven die we allemaal hebben, in één keer via ons stromende lichaam zomaar beginnen te ontdekken. En dat we op telepathische manieren met elkaar een lezing geven. Er is nog zoveel meer. Misschien is dat het voordeel als je een keer uit je lichaam bent geweest, dat je al lang hebt ontdekt dat er veel meer is. Maar de Russen, die foute jongens. Ja, je mag het bijna niet meer zeggen, hè? Die hebben jaren geleden in allerlei wetenschappelijke bladen regelmatig publicaties gedaan over dit soort technologieën. Het viel mij op. En ik ben niet de enige die dit weet, dus we zijn er zat die al lang weten welke technologie ook de Russen in huis hebben. Iedereen heeft in huis, maar hun maken het tenminste kenbaar. En nu wordt het niet vrijgegeven, toch? Dus ik zou hierin willen investeren met de hele groep. Want er zijn er genoeg die het nu kunnen gebruiken. Dierbaren van ons. En dan is het niet de bedoeling dat, quick fix, morgen kunnen we weer helemaal ons oude leventje oppakken. Want we moeten ook de oorzaken gaan aanpakken van hoe het kwam dat we zo ongezond werden. Want anders loop je elke week in die machine. Dat is niet de bedoeling. Zoals we het net al zeiden, de energie. Er is al jarenlang in de industrie waterstof beschikbaar. Nu is er inmiddels in Nederland ook een trein die op waterstof rijdt. Er zijn al pompstations met waterstof, auto's die erop rijden, vrachtwagens, bussen. Dus het begint te komen. En dat is niet de meest efficiënte vorm, hoor. Maar ja, goed, als je dan toch al die kromme windmolens hebt staan die niks staan te doen bij een storm, terwijl je dus wel winstuitkering geeft aan de eigenaar via ons belastinggeld, dan denk je van, nou, laat die dingen dan ook werkelijk gaan werken. Maar dan moeten we die energie wel opvangen en dat kan het net nu niet. Nou, stop het dan in die niet zo economische waterstof. Dan doen we in ieder geval een stapje vooruit. Maar ja, we kunnen dat ook laten liggen en gewoon al die windmolens als oud metaal aan de sloperij geven. En overstappen naar thorium in plaats van uranium. Want dat is 200 keer krachtiger. China is er al volop mee aan het experimenteren. Het is komende. Het is schoon, goedkoop en altijd beschikbaar. Eén nadeel. Je kan er geen kernwapens van maken. Dus dat is misschien een overweging waarom we het dan toch weer niet doen. Het is zo leuk, zo'n paddenstoel aan de horizon. Wie lenen we daar ook alweer? Oh, die 300 miljoen Amerikanen, ja. Altijd zo oorlogszuchtig geweest, hè? Nee, dat is een grapje tussendoor. We kunnen natuurlijk ook helemaal gelijk doorpakken naar technologie zoals Nikola Tesla dat had ontwikkeld. Vrije energie, dan zijn we gelijk klaar. Maar ja, dat moet je wel willen. Ik heb het geluk dat ik techneuten ken in Zuid-Limburg. Die werken samen met een universiteit in Duitsland. Allemaal. En die hebben nu een magneetmotortje staan wat 1,2 kilowatt, dus 1200 watt energie levert. Ja, die willen opschalen, die willen een grotere unit, zodat een hele woning totaal decentraal met 5.000, 6.000 watt zelfstandig kan gaan draaien. Nou, dat kan je over de hele wereld gaan uitrollen. Er is geld voor nodig en ze zijn zo bang. Kip en het ei.
Wij mensen kunnen dat toch gewoon gaan doen? Dan durven ze het wel in de massa. Maar ja, het klinkt allemaal prachtig, maar we zullen ergens moeten starten. En de vraag is, hoe kunnen we dan starten? Nou, jij en ik gaan nu gewoon doorpakken. Dat hebben we vandaag besloten. En Nick is daarin voor mij een inspiratie. Misschien kennen jullie hem. Hij heeft een heel zwaar leven achter de rug, in zijn jeugd vooral. Hij werd weggepest, want hij was geboren zonder armen en benen. Ja, hij heeft een heel klein flappertje. Maar hij heeft door alle dalen heen, hij heeft echt de bodem geraakt van het leven. Hij wilde eigenlijk ook eruit stappen uit het leven als je zoveel wordt gepest omdat je anders bent. Maar hij heeft de kracht gevonden, hij heeft ook de schepper van al het leven gevonden. En hij is wereldwijd getuigenis gaan geven van zijn strijd, zijn groei, zijn overwinning. En hij is een enorme inspiratiebron geworden wereldwijd en hij krijgt daarvoor ook geld voor al die lezingen. En die investeert hij via zijn eigen bedrijven in mensen die het moeilijk hebben. En die ook een zetje nodig hebben om er bovenop te komen, om zelfstandig te worden. En dus uiteindelijk komt dat geld weer terug. En die man die verandert tientallen miljoenen levens wereldwijd nu. Eén man. Hij heeft geen eens armen en benen. Gelukkig. Hij heeft een stukje gereedschap wat werkt, want hij is inmiddels getrouwd en hij heeft kinderen. Dus hij heeft ook zijn lol. Maar dit is toch een held? Wij hebben armen en benen. Dus hoezo? Ja, maar. Hij flikt het toch ook? En dit is waar ik het over had. Dit was ook zo'n onmogelijk project. Er was al meer dan 30 jaar een probleem in de studentensteden voor die jongeren om een betaalbare kamer te krijgen. Dus kwam een ambtenaar in Portugal mij tegen en die zegt, ik bedoel het niet vreemd of oneerbiedig, maar zo'n gek als jou kunnen we wel gebruiken. Want we zitten met een probleem. Ik zeg, wat is het dan? Nou, 30 jaar een probleem in de huisvesting. Dus ik ben dat toen vanuit Portugal gaan onderzoeken. Ik zei, ja, maar jullie sterven van de leegstaande kantoren, dan zet je die toch om? Nee, dat kan allemaal niet en dit en dat. Ik zei, nou oké, we gaan het doen. Dus ik ben toen met een club van vrijwilligers, zijn we dit initiatief toen gaan beginnen. Het onmogelijke gaan doen. We kregen de hulp van jongeren en studenten, uiteindelijk waren we een club van 3000 mensen. En toen viel de weerstand vanuit de gemeente weg, want ze wilden dit niet. En het werd een primeur in Nederland. En nu is het heel normaal. De transformatie van leegstaande gebouwen. Het laat iets zien. Maar we moeten het samen doen. En daarom hebben wij vanuit United People Foundation, want daar ben ik aan gelieerd, en meerdere mensen hier, want ik weet zeker dat hier ook aandeelhouders zitten, hebben we alle beschikbare gereedschappen ontwikkeld. We promoten ze inmiddels en we implementeren vooral de innovatieve producten en diensten. En één daarvan, daar gaan we het ook over hebben, want we hebben toch gereedschappen nodig. En United People Foundation heeft dus dit jaar een behoorlijke manifestatie te presenteren. Daar zit de verklaring van vrede in. Onder de verklaring van vrede zitten de 12 punten van verandering. Dat is een document om te laten zien hoe kan je een land met elkaar regeren. En er zitten de nieuwe rechten van de mens onder. Dat is een herschreven document op basis van de universele rechten van de mens van de Verenigde Naties. Maar de Verenigde Naties die zijn geïnitieerd door Lucis Trust. En die begon ooit als Lucifer Trust. En dat was nou net de club waar ik niks meer mee te maken wil hebben. Dus we hebben alle rotzooi uit het document gehaald en het herschreven tot een nieuw rechten van de mens. Want niet alles was verkeerd. Daar gaan we het straks nog over hebben. We hebben inmiddels een URA-platform. We kunnen onze eigen URA-rekeningen openen. Eigen munt. Waardevast hebben we ook. We hebben een movement, een beweging wereldwijd. We hebben zelfs een Young Division zitten. En dat zijn niet alleen kinderen, het zijn ook mensen die het innerlijk kind nog hebben. Dus er kunnen mensen van 90 zitten in de Young Division en kinderen van 14, 15. We hebben inmiddels, en dat is zwaar onderschat, althans door mij, want ik denk dat het er inmiddels al veel meer zijn, maar er zijn zeker 9300 medestanders, gelieerd op een of andere vorm met ons, als vertalers of wat dan ook.
Inmiddels zijn we ook beschikbaar in 210 landen. En we hebben een bill-free product. Daar gaan we het ook nog over hebben. We hebben een Be of Joy betaal-app. En eventueel, als we dat met elkaar willen, een lichte bankvergunning. Het staat allemaal voor ons klaar. Dit is waar het over gaat. Het financieel platform. Maar we hebben ook inmiddels een e-mail-hulplijn geopend. Gespecialiseerd in trauma's. Want als we onze trauma's... Soms hebben we niet eens door dat we trauma's hebben. Hè? Het kan diep in jezelf zitten vanuit je jeugd. Maar het zijn allemaal blokkades. Dus wij vonden het belangrijk om de blokkades binnen de mens zoveel mogelijk op te gaan heffen, te gaan schonen. Dus dat is ook operationeel, met de hulplijn. Dat kan je later allemaal terugzien. Het wordt tijd dat we gaan omdenken. Want niemand uitgezonderd, we zijn geprogrammeerd, we zijn geconditioneerd. En ik wil in het omdenken het gaan hebben over hoe werkt geld als ruilmiddel. En dat doe ik aan de hand van een klein mini-verhaaltje waarin ik zelf de hoofdrol speel. Ik heb 100 uren en ik wil op vakantie naar een Grieks eiland. Dus ik denk, nou, met 100 uren ga ik het niet redden, laat ik een heel pakketje meenemen. Ik neem gewoon een paar duizend uren mee. En ik vlieg naar een mooi eiland, waar een hotel staat. En volgens internet is dat het beste hotel van het eiland. En ik kom daar tussen de middag aan. En ik tref aan de balie toevallig de eigenaar, want het personeel was gaan eten. Ik zeg, goh, wat tref ik het toch? Het beste hotel van het eiland. Ja, hoe heb u dat ontdekt? Via internet. Oh, wat goed. Ik zeg, ja, maar ik zou ook graag eigenlijk op het eiland nog verder willen kijken. Misschien is er een ander hotel wat ik het beste vind. Kan ik een voorstel doen? Ik betaal aan, ik geef u een borg van 100 uren. En ik ga de middag rondkijken. En daarmee heb ik wel een reservering voor vanavond al op een kamer hier. En mocht ik iets anders vinden, wat ik beter vind, dan krijg ik mijn geld terug. En vind ik niks anders, dan heb ik in ieder geval een kamer. Durft u dat aan? Natuurlijk, ik heb het beste hotel. Gaat u rustig kijken. Dus hij aanvaardt de 100 uren, hij aanvaardt de deal. En hij legt het op de balie. En ik ga weg. En van achter de balie kijkt hij nog even of ik echt weg ben. En ik ben weg en hij is ook weg. Hij pakt dat geld gelijk en hij rent naar de bakker. Hij had namelijk een schuld bij de bakker waardoor hij geen broodjes geleverd meer kreeg. Hij lost de schuld in, dat was toevallig 100 uren. En de bakker is genegen om vanavond, voordat ik kom, weer verse broodjes bij het hotel te brengen. Want die hotelier die dacht, als hij die verse geur van broodjes ruikt, dan heb ik hem helemaal binnen. Dus de deal is gezet, de bakker is blij, de hotelier is blij. Maar die bakker die altijd in dat eten zit, eten maken, die heeft s'avonds nooit geen zin meer om voor zichzelf te koken. En die at altijd bij een Mexicaans restaurant, dat was zijn favoriet. Maar hij was daar niet meer welkom, omdat hij had daar op de pof meer dan 100 uren aan eten opgegeten en nooit meer iets terugbetaald. Maar nu met die 100 uren, hij denkt, nou dan is die schuld bijna helemaal ingelost. Laat ik het wagen. En hij doet dat. En hij komt bij die Mexicanen die zeggen, helemaal prima en dat kleine beetje wat nog staat, dat komt wel goed. Maar het grote stuk heb ik binnen. Wees welkom om hier weer te komen eten. Nou was dat Mexicaanse restaurant een vegetarisch restaurant al een tijdje. En dat kwam door het volgende. Deze Mexicaanse restaurant had een schuld bij de slager van 100 uren. En daarom waren ze vegetarisch geworden. En die man, die had veel klachten. We willen vlees. Dus hij gaat met die 100 uren naar die slager en die zegt, alsjeblieft kan je vandaag weer worstjes gaan leveren en vlees gaan leveren. Ik betaal mijn schuld en ik zal zorgen dat ik voortaan niet zo'n hoge schuld opbouw en kan het alsjeblieft? Ja, natuurlijk. Geen probleem. Dus de schuld is ingelost en de slager heeft die 100 uren. Maar nu we het toch over de vleeswaren hebben, deze slager had een speciale hobby. Die ging heel af en toe naar een publieke vrouw. Maar had schuld. U raadt het al, 100 uren. Dus hij zoekt haar op en hij vond haar in een van de steegjes.
En dan zei ze, schat, kan ik van de week weer een keer langskomen? Hier is de aflossing van de schuld en het zal niet meer voorkomen. Oh, zegt ze, dat is helemaal goed. En hop, de slager is weg. De slager is nog maar net weg en dan rent zij naar het beste hotel op het eiland. Want ze was niet voor niks in die steegjes. Ze moest namelijk de huur betalen van die kamer die ze elke keer op de pof kon gebruiken. En de schuld was zo hoog opgelopen dat die hotelier zei, je komt er niet meer in. En zij komt met die 100 euro bij die hotelier. En hij zegt, voortaan ga je eerder betalen. Maar voor nu, je bent weer welkom. En de 100 euro gaat weer terug op de balie. Daar ligt hij weer. En dan is het bijna avond en dan kom ik binnen, helemaal blij. En hij nog blijer, want hij ziet mij blij, dus hij denkt, dit gaat helemaal goed. En ik ruik de geur. Ik denk, geweldig hier. En hij zegt, en? Ik zeg, ja, geweldig. Ik heb een ander hotel gevonden met een kamer met uitzicht op zee, waar de zon ondergaat. Het is zo mooi daar. Maar weet u nog van die afspraak? Ja. Ik zeg, kan ik dan mijn geld terugkrijgen? Oh, natuurlijk, ik heb het hier liggen. Alsjeblieft, meneer, en veel plezier in het andere hotel. En ik loop dus weg met het geld. En het hele eiland is in één keer schuldenvrij. En er is geen geld. Voel je dat het niet helemaal gelijk landt? Maar als je dit door gaat krijgen, dan weet je hoe geld werkt en hoe geld dient te werken. Want dit is het. Dus nogmaals, heb je door wat geld is? Het geeft niet als het nu nog niet landt, want dit wordt opgenomen, dus je kan het later terugkijken. Ik ben die plaatjes gaan maken en ik wist niet eens wat ik aan het maken was. Ik had er zelf moeite mee ook. Om dat echt helemaal in jezelf diep te laten landen. Dat komt gewoon door al die programma's. Al die conditioneringen ons hele leven. Dat is heel bewust hoor. Maar het komt erop neer, met de URA ligt alles in onze handen. Want dat is geld van ons. Om angstvrij al het haalbare te realiseren. Want we hoeven niet spannende dingen te gaan doen. Het moet haalbaar zijn, het moet realistisch zijn. Zweefvliegen, dat kunnen we op een ander niveau gaan doen. En het is niet voor niks dat ik hier Goliath in een modern jasje zet en David aan de andere kant. Want zoals hij met een steen dat vreselijke monster omgooide, kunnen wij nu ook dat zogenaamde vreselijke monster omgooien met een URA. Zonder geweld. Dienstbaar geld als ruilmiddel. Ik heb het er al over gehad. Het is een complementaire munt. Dus het is niet een wettig betaalmiddel. Nee, het is gewoon wat wij bepalen met elkaar dat een nieuwe munt wordt. Een nieuw ruilmiddel. Dus we kunnen uit al die waardeloze euro's kunnen we uiteindelijk nu naar de URA gaan. Voor ons en vooral ook voor het midden- en kleinbedrijf. Dat is onze motor. Die moeten we koesteren. We zitten al in fase 1. Dus we zijn al begonnen. Het is niet meer een theorie. We zijn vorig jaar eigenlijk al begonnen met de implementatie van de URA en het URA-platform. Het draait al. Euro's worden kosteloos omgerekend, omgezet van 1 op 1 naar URA's. URA's zijn rentevrij. Weet je het nog, dat zuigen? En dient de mens en de lokale economie. De verkregen euro's, dan zitten wij tijdelijk met de rommel, worden geïnvesteerd in grondstoffen, natuurkrachten, rechtvaardig ondernemen en mensen. Want daar gaat het toch om. Dus wij spugen die euro ook zo snel mogelijk weer uit. We geven hem terug aan de eigenaren. De URA krijgt daarmee dus een werkelijke onderliggende waarde en dekking, gebaseerd op ons. Dat is even een heel ander verhaal, als uit het niets. De URA maakt ons vrij van het private, want het is privaat, hè? Bankiers zijn private ondernemingen. Hè? Dus het maakt ons vrij van het private bankiersgeldmonopolie, wat ze hebben sinds 1913. Toen kregen ze dat recht. In fase 2 wordt de URA inwisselbaar met. Nou, in ieder geval nog met de euro, want je zit in een transitietijd. Je kan niet verwachten dat iedereen gelijk al in de URA zit. Het zou mooi zijn, maar dat gaat zo niet.
Maar we hebben ook inmiddels een uitnodiging geplaatst naar de lokale munten die er al zijn in Nederland, om de uren als een paraplu te gaan gebruiken. Als iedereen 1 op 1 gaat wisselen, kunnen we hem ook met de florijn gaan wisselen. Kunnen we hem ook met de Westlandse watermunt wisselen. Maar ook met de makkie, met de alfa, met de bataaf en de zoveel andere. Allemaal lokale initiatieven die er moeten blijven zijn. Dus we hebben ze al allemaal uitgenodigd om samen te gaan werken. Om die uitwisseling mogelijk te maken. Als we dat in heel Nederland gaan doen, dan worden we heel krachtig. De Florijn heeft al gezegd, je mag me er 's nachts voor wakker bellen. Nou, dat zal ik hem besparen. Dus het ziet er hoopvol uit. En wat kan er nog meer met die uren? Dat gaan we na de pauze met elkaar verder bespreken. Ja, dat is een cliffhanger, toch?